अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज भी मैं उस पाक ग्रोह के चंद अफराद Hazur zegt dat hij ook vandaag een aantal overleveringen over de dromen en visioenen van de vrome mensen voorleggen die de tijd van de beloofde Messias ﷺ hebben meegemaakt en tot de laatsten behoorden die met de eersten zijn verbonden. Elk verhaal van de metgezellen geeft naast hun vroomheid, de relatie met Allah en de liefde voor de heilige profeet ﷺ ook het bewijs van de waarheid van de beloofde Messias ﷺ aan. De eerste overlevering gaat over Hazrat Dr. Abdul Majid Khan Sahib. Hij vertelt dat een aantal jaren na het overlijden van Hazur heeft hij in een droom gezien dat de beloofde Messias ﷺ, de heilige profeet ﷺ, en Hazrat Umar anhu in zijn huis aanwezig zijn. Op dat moment verbleef hij zelf in Makran, Balochistan. Hij vertelt dat in de droom ziet hij dat iedereen heel erg blij is. Hij vraagt aan de beloofde Messias ﷺ wie ze zijn. De beloofde Messias ﷺ antwoordde dat hij Hazrat Umar anhu is. Nadat hij nog een keer vroeg, zei de beloofde Messias ﷺ en dat is de heilige profeet ﷺ. Met nederigheid boog ik mijn hoofd. Vervolgens zie ik dat ze alle drie zijn verdwenen. Hij vertelt dat het gezicht van de heilige profeet ﷺ en de beloofde Messias ﷺ leek heel erg op elkaar. Dus Allah Ta'ala gaf een bewijs dat de beloofde Messias ﷺ als een schaduwbeeld van de heilige profeet ﷺ zal komen. De volgende overlevering gaat over Hazrat Mia Ghulam Hussain Sahib Bhatti. Hij vertelt dat ik heb in Fatehpur mijn onderwijs gehaald. Na 2 à 3 jaar kreeg mijn vriend Mia Laldin Arain een droom. Hij was een toegewijde en een vrome man. Hij zag dat hij, dus Mia Laldin Sahib, in de tempel van de heilige profeet ﷺ aankomt. Na het binnenkomen zeg ik assalamu alaikum tegen Hazur.
Hazur zegt walaikum assalam en zegt, bent u gearriveerd, Mia Laldin Sahib? Ik zei, ja Hazur. Hazur zat op een stoel en op zijn rechts zat ook een persoon. Hazur vroeg, Mia Laldin, heb jij deze man herkend? Hij is de Mahdi. Herken hem. Ik antwoordde, ja Hazur, ik heb hem herkend. Vervolgens vertelt Mia Laldin Sahib, zodra ik naar de Mahdi keek, zie ik dat zijn gezicht licht straalt. Hierna word ik wakker. Na deze droom te hebben gezien, had Mia Laldin Sahib zich meteen tot Allah geweerd. Hij vertelde zijn gezin om gebeden te verrichten en ging vaak naar de moskee. Mensen vonden zijn gedrag maar raar en wilden hem genezen. Maulvi Sultan Hamid Sahib Ahmadi was een zeer goede hakim, oftewel een traditionele genezer. Wanneer hij over deze droom hoorde, ging hij meteen naar Qadian. Op dat moment was de aankomst van de Mahdi een bekende onderwerp. Op het vertrek van Maulvi Sahib zei Mia Laldin Sahib tegen hem om Hazur te verzoeken voor dua. Nadat Maulvi Sultan Hamid Sahib bed deed en terugkeerde van zijn reis, vroeg Mia Laldin Sahib aan hem of hij zijn verzoek voor dua aan Hazrat Sahib had doorgegeven. Maulvi Sahib antwoordde dat hij is vergeten. Mia Laldin Sahib zei ook al bent u naar Qadian geweest en niet ik, toch kan ik u alles vertellen over Qadian vanwege zijn dromen die hij heeft gekregen. Vervolgens vertelde hij alles over Qadian die hij in zijn droom had gezien. Maulvi Sahib was verbijsterd. Na de belevenissen van Maulvi Sahib in Qadian te hebben gehoord, zeggen de vertellers dat wij drieën, dus Munshi Karam Ilahi Kirdavar, Mia Ramzan Din Miana en ik schreven brieven om bed te doen. Hazur legde de betekenis van het woord Gadavar uit en zei dat hij soms een uitleg geeft omdat het voor de vertalers niet altijd duidelijk is. Een paar maanden na het schrijven van de brieven besloten Mia Laldin Sahib, Mia Muhammad Yar, Murad Baghban en ik om naar Qadian te gaan. Lopend bereikten wij 's nachts het station. In de laatste uurtjes van de nacht verrichten wij nafel. Vervolgens vertelde Mia Laldin zijn droom dat Hazrat Sahib vertelt: wat is de nut om een ezel mee te nemen? Mia Laldin Sahib vroeg aan hen: wie is degene die een schijnheilige geloof vertoont? Het noemen van ezel betekent vast dat er onder ons iemand wiens geloof hypocriet en schijnheilig is. Hij vroeg het aan iedereen. Waarop Murad Baghban zei: ik kom alleen voor jou, zodat jij niet in Qadian zal blijven. Maar ik zal geen bed verrichten.
Vervolgens gingen we met de trein naar Batala en kwamen onder de begeleiding van Mia Ladin Sahib in Qadian aan. 'S Middags kwamen we tijdens de lunchtijd in de Masjid Mubarak van Qadian aan. Onze kleren hebben we daar neergelegd. Iemand riep: het eten is klaar. Er waren ongeveer 12 mensen. Onder hen vroeg iemand: waar komen jullie vandaan? Mia Ladin zei: uit Multan. Hij vroeg verder: wat is het nut dat u hier bent? Mia Ladin vertelde zijn hele droom. Hij vroeg: zou u nu Hazrat Sahib kunnen herkennen? Mia Ladin Sahib antwoordde: wel zeker, inshallah. Dus om Mia Ladin Sahib te testen, zei hij bij elke binnenkomende man: hij is Masih Maud, dus beloofde Messias, waarop Mia Ladin antwoordde: nee. Degene die ik in mijn droom heb gezien was iemand anders. Wanneer Hazrat Sahib vanuit zijn raam in de moskee keek, zei Mia Ladin Sahib meteen: dat is Hazrat Sahib. Dat is hetzelfde licht die ik in mijn droom heb gezien. De man zei: juist, je hebt gelijk. Hazrat Maulvi Muhammad Ismail Sahib vertelt over Babu Mira Baksh Sahib bij zijn metgezellen dat Babu Mira Baksh Sahib, die een van de 313 metgezellen is, was ziek geworden. Voor de behandeling ging hij naar Hazrat Sahib en verbleef daar een maand. Vanwege zijn behandeling heeft hij Hazrat Sahib vaak ontmoet. Dit was voordat hij bed deed. Hij vertelt dat hij 3 nachten dromen kreeg. Op de 3e dag ziet hij in een droom dat een angstaanjagende man hem zeer bang maakt met een zwaard en zegt dat hij snel bed moet doen. 's Ochtends deed hij bed en nadat hij naar huis terugkeerde, heeft hij na de bed via brieven contact gehouden met Hazrat Sahib. Hazrat Mia Soni Khan Sahib vertelt dat hij een koe had die een kalf had gebaard. In onze dorp is er een traditie om van het melk van de eerste dag kheer te maken en naar de rustplaats van Fateh Ali Shah te brengen. Het is een van de rituelen die sommige niet-Ahmadis uitvoeren. Mijn vrouw maakte ook kheer. En mijn vader en oom waren uitgenodigd om kheer te eten. Maar ze weigerden en zeiden dat hij een ongelovige is geworden. Dus omdat hij bed had gedaan, wilden zij geen kheer eten die gemaakt is in zijn huis. Op dezelfde dag was er een hakim, een traditionele genezer, bij mij op bezoek. Hij was een vriend van mijn oom. Ik legde het bord met kheer voor hem neer. Hij las een gebed en at het op. Hakim zei vroeg mij: wat heeft Masih Maud jou geleerd na de bed? Ik vertelde hem dat hij mij heeft geleerd om de 5 gebeden te verrichten, Durood Sharif te lezen en om hem als ware Mahdi te accepteren. Hakim zei: jij moest vragen welke Durood Sharif moet worden gelezen, zodat men de heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam kan zien, en welke Durood Sharif hij zelf leest. Ik schreef meteen een brief aan Hazrat Sahib met de vragen die Hakim Sahib mij vroeg.
Hij vertelt dat hij zelf tot de Chistiyana groep behoorde en las vaak aanroepingen die ook Sultanul Askar worden genoemd. Deze gebeden samen met andere wazife die ik kende, schreef ik op en stuurde naar de beloofde Messias ﷺ op. Hazrat Sahib antwoordde: mijn tijd is de tijd van de heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam. De aanroepingen die jij hebt geschreven zijn doelloos en onnodig en zijn in deze tijd onnodig en onbruikbaar. Mijn aanroepingen zijn hetzelfde als die van de heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam. Dus het reciteren van Surah Fatiha, Durood Sharif, Astaghfar en La Hawla. Deze zullen profijt brengen. Vervolgens schreef hij dat hij in alle Durood Sharif gelooft en leest die in hadith worden genoemd. Maar er is een voorwaarde dat wanneer men de heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam wilt zien, moet men bij het lezen van Durood Sharif de liefde voor de heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam in zijn hart ontwikkelen. Men moet de heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam meer lief hebben dan alle anderen. Hij vertelt dat hij het Durood Hazara begon te lezen vanwege de invloed van de niet-Ahmadis. Durood Hazara is een vorm van Durood Sharif die na het Tahajjud gebed wordt gelezen. Er wordt dan 1000 keer Durood Sharif gelezen. Er is bekend dat als dit wordt gelezen, krijgt men de heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam in zijn droom te zien. Hij begon dit te lezen. Na een paar dagen zag ik Mirza Sahib in mijn droom. Hij pakte mijn hand en nam mij mee naar de tempel van Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Er stonden mensen in rijen en de heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam zat op een troon. Ik stond in de laatste rij. Mirza Sahib zei luidruchtig: O profeet van het gehele universum sallallahu alayhi wa sallam. Wij hebben goede voorbereiding getroffen voor Sonny Khan Sahib. Hazrat Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam antwoordde: de voorbereidingen die u voor Sonny Khan Sahib heeft getroffen, hebben wij geaccepteerd. Hij kan hier blijven zitten. Vervolgens vertelde hij dat hij in zijn droom een paar wijze mannen heeft gezien. En na de toestemming nam Mirza Sahib mij mee en bracht mij naar mijn huis. In zijn andere dromen zag hij een aantal andere wijze mannen die er zijn geweest. Hazrat Miraji Sayyid heeft in zijn droombed gedaan. En vervolgens zegt hij: Mirza Sahib en ik hebben dezelfde vorm. Hij is Mahdi en ik ben ook Mahdi. Ook een andere wijze man, Sultan Riyasat Kapurthala, heeft hij in zijn droom gezien. Hij zei: hij is Mahdi en Isa. Wij hebben dezelfde gedaante. Vervolgens vertelt hij: wanneer er een rechtszaak was tussen Karamdin en Mirza Sahib, waren er geen Ahmadis waar ik woonde. Iedereen zei dat Mirza Sahib zal in deze rechtszaak een gevangenis krijgen. Met verdrietig gevoel ging ik naar Mia Habibur Rahman Hadipur. Habibur Rahman vertelde mij om geen zorgen te maken en veel Durood Sharif te lezen. Ik bleef gebeden doen en las Durood Sharif en Alhamd Sharif. Na een paar dagen zie ik een droom waarin een man een lijk meeneemt en naast mij neerlegt.
Deze lijken is in 7 doeken verwikkeld. Ik vroeg aan hem wat het was. Hij zei, kijk zelf. Ik begon de doeken te verwijderen. Wanneer ik de 6e doek weghaalde, zei ik dat het een gezicht van een aap is, die de tegenstander van Mirza Sahib is. Vervolgens gooi ik het lijk naar beneden. Ik schreef een brief naar Hazrat Mirza Sahib en vertelde hem over mijn droom. Hazur schreef terug en zei, zo zal mijn tegenstander voor de mensen worden ontbloot. Na het lezen van het boek Anjami Atham vertelt Dr. Abdul Ghani Sahib Karak dat ik begon boeken te lezen en met regelmaat gebeden te verrichten, wat ik hiervoor niet deed. Ik kreeg een droom en zie dat ik ergens sta en voor mij is er een toren. Naast de toren is er een oude deur. Ik wil de deur openen en binnengaan, maar de deur gaat niet open. Wanneer ik met kracht probeer, gaat de deur open en ik ben binnen. Maar val niet. Vervolgens zie ik dat daar grote parken zijn met bloemen en planten. In de droom krijg ik het gevoel dat de trein klaar staat om naar Lahore te gaan. Maar ik heb geen vervoerbewijs. Ik zie een getinte man. Hij is de chauffeur en zegt tegen mij, het geeft niet als jij geen vervoerbewijs hebt. Hou je vast aan de traliën aan de buitenkant, maar zorg ervoor dat je niet in slaap valt. Dus ik hang buiten en hou de traliën vast. Ik merk dat ik slaap krijg. Met een hand heb ik de traliën vast en met de andere wrijf ik mijn ogen zodat ik niet in slaap val. En zo word ik wakker. Ik vertelde mijn droom aan Mohammed Amin Sahib. Hij zei, u hebt de waarheid gezien. U moet bed doen. Ik antwoordde dat ik naar Qadian zal gaan om bed te doen. Mohammed Amin Sahib zei, in het leven kan er elk moment iets gebeuren en gaf mij een retour-envelop. Ik schreef meteen een brief voor bed en Mohammed Amin Sahib ging het posten. Deze voorval is van 1907. 2 à 3 dagen na het posten kreeg ik een antwoord terug dat Hazrat Aqdas al-Islam heeft de bed geaccepteerd. En schreef dat mogen Allah u standvastigheid geven. Ook schreef hij om met regelmaat het gebed te verrichten en Durood Sharif te lezen. Mukarram Mia Sharafat Ahmed Sahib schrijft over zijn vader Hazrat Maulvi Jalaluddin Sahib Razila Ta'ala Anhu dat zijn vader al voor zijn bed openbaringen kreeg, maar nadat hij Ahmadi was geworden was de hoeveelheid vermeerderd. Hij kreeg ware dromen en heeft ook een aantal keren de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, Hazrat Umar Razila Ta'ala Anhu en andere wijze mannen ontmoet. Vervolgens schrijft hij over zijn vader dat op één dag vertelde hij een paar vrienden, waaronder ook master Alladita Sahib Gujarati, zat over zijn dromen in de moskee in Darul Rahmat. Er was ook een metgezel van de beloofde Messias salam. Hij vertelde dat hij elke dag een droom kreeg waarin hij de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam ziet. En in de ochtend schrijft hij zijn droom op en laat aan Hazrat Sahib zien dat hij de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam heeft gezien. De beloofde Messias sallam schrijft op het papier of het juist was. Mijn vader schrijft dat
dat Satan een slechte twijfel in mij had gebracht. En ik dacht, hoe is het mogelijk dat iemand elke dag de heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam in zijn dromen ziet? Deze twijfel was bijna tot iets ergers ontwikkeld, maar gelukkig hield Allah Ta'ala mij vast en haalde mij uit de verwoesting. In een droom zie ik dat ik in het gezelschap van de heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam bevind. De beloofde Messias sallallahu alayhi wa sallam is daar ook aanwezig. Vanuit het publiek vroeg iemand, Hazur, voor de stad Mekka is het gezegd dat degene die hier binnenkomt in vrede is. Maar deze stad is geen plaats van vrede voor u geweest. Want Hazur sallallahu alayhi wa sallam moest naar Medina emigreren. De heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam antwoordde, er is ook gezegd dat niemand Mekka kan overwinnen, maar ik heb dat wel gedaan. Doordat ik vandaar was verdrijfd, was het voor mij makkelijk geworden dat ik deze stad overwin. Zijn vader kon niet de hele droom onthouden en vertelde hem dat hij wakker werd toen nog tijd was voor het tahajjud gebed. Na het verrichten van het gebed ging hij naar de moskee. Ik zie dezelfde vriend met een schrift waarin hij zijn droom over de heilige profeet sallallahu alayhi wa sallam schrijft. Hazur bevestigde het weer met zijn pen. Toen ik zijn droom las, kwam ik achter dat het dezelfde droom was wat ik had gezien. Zo had de Almachtige God mij kenbaar gemaakt dat de droom die deze metgezel ontvangt waar zijn en bracht mij op de juiste pad en beschermde mij van de ondergang. Maulwi Fazl Ilahi Sahib vertelt dat hij in 1892 bed had gedaan. Hij vertelt dat hij van Qazi Sayyid Amir Hussain Sahib over Ahmadiyyat kwam te weten. Om de waarheid over de beloofde Messias sallam te weten, ging ik in de laatste periode van Ramadan tijdens etikaf vele gebeden en istighara verrichten. In mijn gebeden verzocht ik de Almachtige God om mij te informeren of mijn huidige religieuze positie juist is, of is de bewering van de beloofde Messias sallam de waarheid. Hierop werd mij laten zien dat ik gebed verricht, maar mijn gezicht is niet naar de Qibla gericht en er is heel weinig zonlicht. Dit illustreerde mijn huidige standpunt. Volgende nacht na Isha gebed verrichtte ik weer smekend het gebed voor de waarheid. In mijn droom sprak de beloofde Messias sallam mij aan en zei, de echte tijd van het gebed is na middernacht. Zoals de moeder automatisch moedermelk maakt bij het horen van haar kind, zo worden de gebeden die na middernacht worden gedaan. Zo komt men dichter bij de barmhartigheid van God. Hierna accepteerde ik de beloofde Messias sallam. Vanwege de vrome gezelschap van de beloofde Messias sallam was ik gezegend om een droom te krijgen. Na het tahajjud gebed was ik bezig met andere gebeden, totdat ik in halfslapende toestand verkeerde. Ik zie dat een engel met een zeer nobele gezicht mij nadert. Hij heeft een witte kom met water en een mes in zijn hand. Hij zegt dat hij is gekomen zodat hij mij intern kan schoonmaken. Ik zeg tegen hem dat hij mij op elke wijze mag schoonmaken. Met de mes sneed hij mijn borstkas open om vervolgens met het water schoon te maken. Ik ervaarde geen pijn of angstige gevoel. Wanneer hij wegging dacht ik moet nog het ochtendgebed verrichten, maar mijn hele lichaam ligt open. Hoe kan ik het gebed verrichten? Ik probeerde mijn handen en voeten te bewegen, maar voelde geen pijn. Hazrat Mian Muhammad Sahib vertelt, met de zegeningen van God heb ik vanaf mijn jeugd al Mirza Sahib niet verweerd, ook al hoorde ik negatieve dingen. Toen ik ongeveer 16 jaar oud was, ging ik met mijn vader naar Multan.
Want mijn vader werkte bij iemand en zelf werkte ik ook in een barak. Het was toen de maand van Ramadan, dus ik ging vasten. Op de dag van suikerfeest verrichtte ik Eid-gebed en na Asr-gebed viel ik in slaap. Omdat het toen zomer was, bleef ik tot de volgende ochtend slapen. In de vroege ochtend kreeg ik een droom dat ik op de dag van Eid naar mijn dorp ben gegaan. En wij verzamelen ons allen om het Eid-gebed te verrichten. De plaats waarop wij Eid-gebed verrichten is in de westelijke richting van het dorp. Maar in mijn droom zie ik dat deze in de oostelijke richting van het dorp is. Na het gebed, wanneer wij terug naar huis komen, zie ik onderweg een klein heuvel van een zand waarop een zeer mooie vierkante steen ligt. Ik ging erop zitten en wilde deze steen verplaatsen, maar omdat het zwaar was, lukte het mij niet de eerste keer. Met de naam van Allah en Bismillah te hebben gelezen, probeerde ik opnieuw en de steen bewoog opzij. Hieronder was er een deur die dicht was. Ik maakte de deur open en treed binnen. Ik zie 4 mooie schoenen en legde mijn schoenen naast deze neer. Ik ging binnen en zie dat er 2 jonge mannen zijn. En zie dat er 2 jonge mannen zijn die heilige Koran reciteren. Wanneer ik naar hen toe liep, hoorde ik een paar wijze mannen mijn naam roepen en zeiden dat ze op mij wachten. Ik zei dat ik ook klaar was om te komen, maar kreeg vanwege werk geen tijd. Nu ben ik vrij. Ik liep naar een andere kamer en zie dat een wijze man in het groen is gekleed en op een stoel zit. Voor hem ligt de heilige Koran en hij is bezig met recitatie. Wanneer ik voor hem kom, zegt hij dat hij op mij wachtte. Hij gebaarde mij om naast hem te staan en vroeg of ik de heilige Koran had gelezen. Ik antwoordde dat ik van 7 delen les heb gekregen, en de rest lees ik zelf. Hij opende het boek en vroeg mij om te reciteren. Het vers wat ik als eerste zag was Tilka Rusulu. Dat is de profeet. En de wijze man was ook deze vers aan het reciteren. Vervolgens ging deze wijze man weg. Ik was erg verbijsterd en vroeg mij af wie deze man was. In de verte hoor ik dat deze man Khizr al-Islam is en de jonge mannen zijn Imam Hassan radhiyallahu anhu en Imam Hussein radhiyallahu anhu. Hierna word ik wakker, maar bleef bezorgd over mijn droom. Niemand kon mij deze droom uitleggen. Na 8 jaar, wanneer ik op de hand van de beloofde Messias ﷺ bed had gedaan, was mijn droom uitgekomen en de man die ik als Hazrat Khizr ﷺ in mijn droom had gezien, was de beloofde Messias ﷺ. Het is werkelijk waar dat Huzur is de profeet van deze tijd. Hazrat Mr. Mohammed zei verteld, op een avond kreeg ik een gedachte dat de namen van degenen die eerst bed hebben gedaan staan in het register, maar mijn naam staat er niet bij. 'S Nachts zie ik de beloofde Messias in een droom met een pen en een register. Hij vroeg om mijn naam en mijn beroep. Ik vertel hem dat ik Mr. Mohammed heet en een hoefsmid ben. Hij zegt dat ik deze droom aan Huzur voorlegde en Huzur zei: uw naam is geschreven. Op dat moment was
Maulvi Muhammad Abdul Karim Sahib, Hazrat Khalifatul Masih Awwal en Maulvi Muhammad Ali ook aanwezig. Maulvi Muhammad Ali Sahib zei: mijn naam is ook nergens geschreven, maar Hazur bleef stil. Hazrat Amir Khan Sahib vertelt: in 1904 zag ik een weiland in mijn droom die omringd was door grote bomen. Er was alleen één opening om het veld in te gaan. In deze weiland was er ook een oogst van tarwe. Buiten de weiland stond er een stier die het oogst wilde eten. Hij hing met zijn kop in de ruimte tussen de bomen naar binnen en probeerde de bos te eten, maar slaagde er niet in. En hij kon niet via de opening naar binnen. Zo werd mij verteld dat zoals deze stier zonder de opening te bereiken zijn doel niet kan bereiken, zo kan men de Almachtige God niet bereiken zonder de beloofde Messias ﷺ. De beloofde Messias ﷺ is als een opening, want hij is de imam van deze tijd onder het gezag van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Hazrat Amir Khan Sahib vertelt dat op een keer zie ik Sheikh Hamid Ali Sahib in een droom. Hij was een oude knecht van de beloofde Messias sallallahu alayhi wasallam. Hij wilde Arabische dadels uitdelen in een menigte. Deze dadels waren oud en slap en liggen onder een witte doek. Wanneer hij ze uitdeelt, worden de dadels groot, vers en sappig. Hij legt uit dat dit zijn de oude Arabische dadels die vers en sappig worden voordat wij ze aan u delen. Hiermee wordt de doel die Allah Ta'ala aan de beloofde Messias ﷺ heeft geïllustreerd. Hazrat Amir Khan Sahib vertelt dat op 19 januari 1911 kreeg hij een droom en hij ziet een jongen die ziek is. Hij was bezeten door een djinn en mensen probeerden hem uit het lichaam van de jongen te halen door zijn lichaam naast het vuur te houden. Hiermee probeerden zij de djinn te schrikken zodat hij weg zou gaan, maar er gebeurde niks. In mijn droom was mij de oplossing medegedeeld. Op een witte papier moet het gezicht van de djinn worden getekend. Vervolgens moet men Qul A'udhu bi Rabbin Nas lezen en op het gezicht van de djinn krassen. Zo zal djinn in stukken worden gehakt. In de droom volgde ik deze instructies, waardoor de djinn in stukken was gehakt en de jongen was weer gezond geworden. Deze jongen was daarna Ataullah genaamd. Nadat ik wakker was geworden, merkte ik dat ik een rijm van de beloofde Messias ﷺ aan het opzeggen was, die over de heilige Koran ging. Dit waren een aantal overleveringen van de metgezellen van de beloofde Messias ﷺ die ik heb voorgelegd. Mogen Allah hun positie verhogen en de standvastigheid in het geloof ook in hun generaties blijven. Amin. Hazur zei dat hij na het gebed twee begrafenisgebeden zal leiden. De eerste is van Mukarram Abdul Majid Dogar Sahib. Hij heeft merendeels van zijn leven in Rabwah gewoond. In de laatste paar jaren was hij in Zweden. Hij is op 23 december op 82-jarige leeftijd overleden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hij was de zoon van Hazrat Master Chirag Muhammad Sahib radiyallahu anhu en de grootzoon van Hazrat Amir Baksh Sahib. Zijn vader en grootvader waren beide metgezellen van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. Hazur zegt, voor zover ik me kan herinneren en ook zijn zonen bevestigen dit, dat Master Chirag Muhammad Sahib, dus zijn vader, heeft les gegeven aan Khalifatul Masih Salis.
Mijn vader was 1,5 jaar ouder dan Khalifat al-Masih Salis en ook hij vertelde dat hij van hem les heeft gekregen. Sommige mensen zeggen ook dat hij ook aan Khalifat al-Masih Rabi heeft lesgegeven. Hij kwam uit Khara. Deze gebied was dicht bij Qadian. Doger Sahib bezat vele kwaliteiten. Zijn relatie met Khilafat was vol met toewijding en genegenheid. Altijd wanneer er over Khilafat was gesproken, was hij ontroerd. Ook met de missionaren en Waqfine Zindagi had hij een liefdevolle relatie. Hazur zegt dat hij heeft dit zelf ook meegemaakt en de liefde en genegenheid in zijn ogen gezien. Hij was een zeer oprechte man, verrichtte het gebed en tahajjud met regelmaat en hielp de armen. Hij toonde ook veel interesse voor tabligh en liet geen kans mislopen om tabligh te doen. Dit is een kenmerk van iemand die godvrezend is. Over zijn tabligh-werkzaamheden is er geschreven dat hij ook aan de koning van Zweden, president Obama en de paus brieven heeft geschreven. Ook stuurde hij het boek De filosofie van de islamitische leer van beloofde Messias islam naar hen toe. Wanneer hij vanwege zijn ziekte in het ziekenhuis was opgenomen, heeft hij ook de artsen het boek gegeven. En bij het geven van de literatuur nam hij altijd belofte af dat degene het boek zal lezen. Hazur zegt, wanneer ik naar Zweden ging naar de wasiat. Hazur zegt, wanneer ik naar Zweden ging, na de wasiat Tariq, had hij op dat moment geen wasiat gedaan. Ik heb tegen hem gezegd om wasiat te doen en ook zijn familieleden erover te vertellen. Zijn zonen schrijven dat Hazur zei, ik zal niet stilzitten totdat alle Dogar familieleden wasiat hebben gedaan. Op mijn deze uitspraak verzamelde hij zijn hele familie en deed wasiat. Hij schreef dat het een grote eer en gunst is dat ik en mijn familie wasiat heeft gedaan. De missionaris van Zweden, Aga Yahya Sahib, vertelt dat hij een persoon was met vele eigenschappen. Van zijn persoonlijkheid en de manier van spreken kon men zien dat hij zeker de zoon van een metgezel was. Hij was altijd bezig met tabligh en had een toegewijde relatie met Khilafat. Wanneer ik de tahriq deed om brochures uit te delen, had hij altijd brochures bij zich, zodat hij ze kon uitdelen. Hij verspilde nooit zijn tijd en hij las vaak boeken in de bibliotheek. Vaak vroeg Murabi Sahib om met hem thee te drinken, maar hij zei, ik ben gepensioneerd en hou mijzelf bezig met de boeken, maar de tijd van de missionaren is heel kostbaar. Ik wil uw tijd niet verspillen. Mogen Allah zijn positie doen verhogen en ook zijn kinderen in staat stellen om hun belofte van bed te voldoen. De tweede begrafenisgebed is van Mukarram Malik Shafiq Ahmed Sahib. Hij was een architect. Hij is op 6 januari in New Jersey overleden. Hij was in goede gezondheid en was naar een trouwerij gegaan. Omdat er nog tijd was, zei hij tegen zijn zoon om eerst het gebed te verrichten. Wanneer hij ablutie had verricht, kwam hij naar buiten en kreeg een hartaanval. Zijn zoon was nog in de badkamer. Daarbuiten zat een Ahmadi-man. Hij zei tegen hem dat hij niet goed voelde. Wanneer deze Ahmadi-man naar hem toe liep, viel hij en kreeg het aanval. Ook was er een arts aanwezig die bevestigde dat hij een hartaanval kreeg. Hij was met een ambulance naar het ziekenhuis gebracht, maar was onderweg overleden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zijn familie komt oorspronkelijk uit Sialkot. En zijn grootvader, Malik Mir Mohammed Saib, had in 1924 beet gedaan. De hele familie is toegewijd aan Ahmadiyya. In 1968 heeft hij ingenieurschap gestudeerd. En na zijn diploma heeft hij bij het ministerie van Defensie gewerkt. Ook heeft hij in Libië en Lahore gewerkt. Na zijn pensioen ging hij naar Amerika. Toch heeft hij veel voor de Jamaat gedaan in deze tijd. Tijdens de Khilafat Arabia, wanneer de constructiewerk begon, heeft hij ook werkzaamheden verricht. Hij heeft werkzaamheden verricht bij de constructie van Darul Ziyafat, Lajna Hall, Masjid Mubarak en het gebouw van Darul Qaza en andere projecten. En ook in andere projecten heeft hij een grote rol gespeeld. In 2001, wanneer Hazrat Khalifatul Masih Rabi een paar veranderingen had doorgegeven voor Masjid Fudu, was hij ook hier gekomen voor zijn advies. Hij is een lange tijd hier gebleven voor de constructie van deze moskee. Tegenwoordig werkte hij aan de projecten van een paar mission house en moskeeën in Zuid-Amerika. Ook al had hij zich niet opgegeven als welk werkte hij trouwhartig en werkte hij trouwhartig en met enthousiasme. Na zijn pensioen was hij alleen voor de werkzaamheden van de Jamaat bezig. Ook werkte hij aan de herbouwing van Masjid Noor in Lahore, waar in 2008 een aanval was gepleegd. Hij was zeer dapper en stond altijd klaar voor de werkzaamheden voor de Jamaat. Zijn vrouw schrijft dat hij kon het niet tolereren als er iets tegen de Jamaat werd gezegd. Zijn dag begon met tahajjud-gebed en de recitatie van de Heilige Koran. Voordat hij sliep, las hij altijd boeken. Sheikh Haris Sahib heeft ook geschreven dat hij met grote toewijding zijn werk deed. Hazur zei dat hij zelf ook een aantal keren wat werkzaamheden aan hem heeft gegeven en ondanks dat hij toen een baan had, was hij meteen bereid om naar Rawa te gaan en het werk te voltooien. Ook de missionaris van Brazilië, met wie hij heeft gewerkt, schreef dat hij een zeer hardwerkende man was. Moge Allah zijn positie verhogen en zijn generatie in staat stellen om een voortblijvende connectie met Khilafat en Jamaat te houden. मैंने भी उनसे कुछ काम करवाए हैं रबा में जब बुलाव आ जाया करते थे हालांकि उसमें मुलाजमत थी इनकी सरकारी और बड़ी मेहनत से तवज्जो से हर काम किया इन्होंने इसी तरह ब्राज़ील के मुबल्लिग जो हैं उनके साथ आजकल ये काम कर रहे थे उन्होंने भी लिखा है कि हैरत अंगेज़ तौर पर मेहनत और वफा से काम किया करते थे अल्लाह ताला इनके भी दर्जात बुलंद फरमाए और इनकी नस्ल को भी खिलाफत से जमात से वाबस्ता रखे अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.